VC Snits zet geweldig uiteen onder de wedstrijd. Roos van Wijnen wordt hier in stelling gebracht en ze helpt mij dit punt de eerste set binnen. Het wordt 24-15. In de tweede set gaat het mooisemer. Snits staat haast de hele set efter, maar toch winnen de vrouwen met 24-23. En dan de derde set. Het eerste andere setup kan aardig meekomen. Want Anlene van der Meer, de Snitse vrouwen, een setje in de goede richting jouwt met deze smash. VC Snits krijgt dan een aantal matchpoints bij een stand van 24-9. Een 3-0 winning zo betjutte dat de ploeg op een deal tweede plek komt met set-up. En die 3-0 winning wordt uiteindelijk ook behellen met toekbaltje van Roos van Wijnen. Snits wint met 3-0 en had nog alle kansen op plaatsing voor de finale. Het was heel belangrijk dat we deze 3-0, of in ieder geval 3 punten pakten. Dat hebben we gedaan, maar nu de volgende 3 wedstrijden zijn niet minder onbelangrijk. En we moeten gewoon volle bak gaan en zien wat het schip strandt. Maar als dit de voorbode is, dan wordt het nog een mooi laatste stukje van die play-offs.